Een delegatie van de UNESCO zal naar Suriname afreizen om gesprekken te voeren in verband met het voortzetten van de bouw van de vergaderzaal van de Nationale Assemblée. Volgens onderwijsminister Henry Orrie zal de delegatie een week in Suriname blijven. Belangrijk is een positief resultaat uit de gesprekken, zodat de werkzaamheden snel hervat kunnen worden, meent Orrie. We gaan goed met elkaar bespreken waar de knelpunten zitten. En daar zal een goed besluit komen aan het einde 16 december, zodat we de vervolgende trajecten kunnen oppakken. Die discussie gaan we afsluiten. Het is zo als je het aantreft, zo mensen ik het aantref en ik heb geen enkele keuze dan het zo te doen. En je kunt achteraf filosoferen, maar het zal niet helpen. Dus we gaan het nu op een goede manier doen. Alsnog een stukje betrokkenheid van de mensen over de aspecten die verbeterd of veranderd moeten worden, gaan we gaan praten met elkaar en dan gaan we ergens een middenweg vinden om eruit te komen. Suriname heeft er belang bij dat de in aanbouw zijnde vergaderruimte wordt afgebouwd. De minister stelt dat de discussies die gevoerd worden tot het verleden moeten gaan behoren. Het zal komen en wij gaan proberen die beperkingen die UNESCO ICOMOS heeft opgelegd teruggaan naar masterplan 2018 gaan we moeten oplossen met elkaar. En ik denk dat er ruimte genoeg is om dat op te lossen. Ik ben daar optimistisch over. Orrie merkt verder op dat hij positief ingesteld is over het programma dat nu wordt samengesteld door de deskundigen van het ministerie van Openbare Werken en andere organisaties.